Hoi allemaal en super tof dat je kijkt naar alweer een nieuwe video. En in deze video eet ik niks meer, niets minder dan dit allemaal. Mijn eerste idee was om alleen maar Sint snoep te eten. En toen kwamen de hands-off snoep dingen op de markt. En toen dacht ik, die moet ik proberen. Geloof het of niet, deze dingen. Dit is al 2 weken in mijn huis of zo, als het niet langer is. Maar ik ga het eindelijk proberen. Ik ga dus een hele dag alleen maar dit eten. Dan dus wel naar aanleiding van mijn caloriebehoefte. Dus ik zal een ontbijt, een lunch, een avondeten en een snack samenstellen. Ja, gebaseerd op mijn caloriebehoefte. Dus dan kunnen we ook meteen even de portiegrootte zien. Als je nou gevoelig bent voor het tellen van calorieën, dan raad ik het niet aan om deze video verder te kijken. Want ja, ik ga natuurlijk calorieën tellen en het kan, nou ja, confronterend overkomen als je ziet hoeveel calorieën in een bepaalde portie zitten. De reden dat ik dit doe is om te laten zien dat je gewoon lekker kan genieten van snoep zonder dat je daar meteen van aankomt. En daarnaast ook wat snelle suikers met je doen. Of althans, wat ik denk dat snelle suikers met mij doen. Ik ben er gewoon van mening dat al deze producten gewoon passen binnen een gezonde leefstijl. En ik zie dit ook niet als een cheat day of iets. Want dat wordt ook nog wel vaak gezien. Ik zie dit ook niet als cheat meals. Ik zie dit ook niet als ongezond. Ik zie dit gewoon als voeding wat misschien minder volwaardig is. Maar wel heel erg lekker en waarvan je zeker ook kan en mag genieten zonder schuldgevoel. Dat gezegd hebbende, ga ik even kijken wat mijn ontbijt wordt. De peanut en de marsepein. Heel misschien heb ik de marsepein en de pepernoten al geproefd. Heel misschien ook niet. Dit is mijn pre-run breakfast. De rest zet ik even aan de kant op. Nou, daar gaan we. Rekenen met Jetske. Goed, van alle producten wil ik 200 calorieën. Nou, nu komt het hoor. Even kijken, dit is per 100 gram 513 calorieën. Dus wat doen we dan? 513. 100 is 500. Nee. Oh, nu komt het weer hoor, wacht even. 2000 years later. Oh, wacht, dan weet ik 5,13 en dan moet ik dus weten 200. Gedeeld door 5,13 is 38 gram. Klopt dat? Wacht even. Stel ik doe 39 keer 5,13 is 200 gram. Ja, 200 calorieën. Oké, dus 39 gram heb ik nodig van deze nootjes. De ironie is, ik was nooit goed in hoofdrekenen, maar wel in wiskunde. Wat leuk! Oh, er komt wel echt een enorme M&M geur vanaf. Ik heb geen idee wat jullie zien. Ik hoop dat jullie het kunnen zien. Ik ga even 39 gram afwegen. Oh, jeetje. Nee, joh. Nou, ik heb precies 39 gram. Oh my god. Dit is maar 39 gram en is dus 200 calorieën. It's gonna be a long day. Dan de aardappel marsepein en shizzly wizzly. 46 gram marsepein. En dan als laatste de ambachtelijke pepernoten. 54 gram. Nou jongens, aanschouw mijn ontbijt. Ik ga eerst even dit aan de kant zetten. En natuurlijk het allerbelangrijkste. Proeven of mijn leven weer compleet is. Oh my god. Mijn vegan leven. Is amazing. Ik ga maar eens ontzettend genieten van dit eerste ontbijtje. Stopte het zo in mijn holle kies, de eerste 600 calorieën. But I did it! Ik ben heel benieuwd hoe ik hierop rem.
Ik zie jullie in ieder geval na het hardlopen weer bij mijn lunch. Oké, het is 11:45. Ik heb echt honger als een paard. Maar echt. Ik ga gewoon even mijn twee snacks nemen. En dan ga ik rond 1 uur wel lunchen. Sorry voor de look. Ik kom ook echt net uit de douche. Ik heb niet eens een broek aan. Maar who cares? Ik ga de vegan KitKat proberen. Stiekem heb ik die al geprobeerd. Dus het is niet helemaal proberen. En daarnaast neem ik een zakje Skittles. Oh, love Skittles. Mijn run ging trouwens echt niet chill. Het plan was 10. Het werden er 3. Leuk! Hij is nu afgebroken. Oh, ik zie dat de batterij bijna leeg is. En zo, nieuwe batterij. Ik wil namelijk ook de hele tijd laten zien dat ik eet. Dat jullie niet denken, ja, ze eet 1 hap en daarna eet ze gewoon lekker. Weet ik veel, komkommer en tomaat. Waar ik op zich wel naar verlang. Terwijl ik KitKat eet, heb ik meteen een vraag. Wat is jouw favoriete candy bar? Waarvan zou je nog een vegan versie willen zien? Ik nog echt van de Lion. Ik ben nooit... Ja, KitKat vond ik leuk. Net als Milky Way, dan at ik zeg maar de randjes ervan af. KitKat vond ik wel lekker. Kinder Bueno. Maar Lion. Lion wil ik ook echt vegan hebben. Nou, ik ben weer een beetje verzadigd. Ik ga mijn was ophangen en ik zie jullie over een uurtje bij de lunch. Nou, dag lieve allemaal. Ik heb inmiddels me opgemaakt. Mijn haar semi gedaan. Dat moet nog drogen. En ik heb eigenlijk gewoon veel te veel zin in de lunch. Ik heb geen idee waarom ik mijn bakje heb weggezet. Die ga ik even pakken. Want in dit magical kommetje komt weer even... Ja, per ding 200 calorieën. En dit keer gaan we voor... Popcorn van Hands of My Chocolate. De good old speculaasbrokken. En kruidnoten. Niet te verwarren met pepernoten. Overigens noem ik dit dus altijd pepernoten. En ik heb het idee dat heel veel mensen dit doen. Er zijn een paar... Nee, ik ga hier geen oordeel over geven. Er zijn mensen die hier zeer boos om worden als ze kruidnoten pepernoten worden genoemd. Omdat dit natuurlijk pepernoten zijn. Maar YOLO. Ik pleit voor kruidnoten pepernoten noemen. Nee, ik zeg ook maar wat. Oké, ik ga weer even. 200. 46 gram. Oh. Oh, we zijn alweer te veel. Aanschouw, mijn lunch. Ik ga toch eerst even die Hands of My Chocolate proeven. Want ja, de rest ken ik al wel. Nou, ik moet zeggen, dit is echt een mindfuck. Ik vind het niet per se heel erg lekker. Nee, sorry. Maar zeker ook voor de prijs, volgens mij kost het echt bijna 3 euro per zak. Nou. Dit is niet iets waarvan ik zeg, oh my god, ik ga weer naar de winkel. Nee. Weet je wat ik oprecht heb met dit soort video's? Aan de ene kant word ik dan echt een beetje... Het smaakt me gewoon niet meer. Mijn hele mondgevoel is ook... heel naar. Ik snak naar een goede salade. En tegelijkertijd vult me dit voor geen ene meter. Het is nu 12:45. Ik ga straks werken tot 6:30. En pas daarna eet ik de rest. En ga me gewoon heel veel water drinken. Dat heb ik ook. Ik krijg ook dorst. Ik ben volgens mij ook echt al de hele tijd overbelicht. Ik heb nu ook zo geen zin in die andere 3 dingen. Maar ja, die hoef ik pas vanavond. En vanavond ben ik waarschijnlijk uitgehongerd. Ik ga het even opruimen en ik zie jullie weer bij minder overbelichting in de avond. Ik kom terug van werk. Ik heb heel misschien een appel gegeten en wat groenten. Ik kan niet meer. Ik heb zo geen zin in dit. Maar ik heb zo'n honger. Ik ben ook echt de hele dag
hongerig en moe geweest. Ik moest wel lachen, want mijn collega had nog pepernoten en ik vertelde haar over deze challenge. En die zei, oh nou als je wil dan kan je ook pepernoten eten. Ik zeg, ik wil niet meer. Ik wil geen pepernoot meer. Maar toch gaan we het eten. Oké, ik ga weer even de leuke rekensom maken. Dan ziet mijn laatste bakje er zo uit. En we gaan als eerst weer een... Wow, iemand zei dat volgens mij deze op Maltese moesten lijken. Nou, het lijkt dus op M&M's echt. Dit is ziek. Nu de chocolade te proeven. Oké. En heb wel de best for last bewaard. En deze, dit zijn dus kruidmoppen uit de bakkerij. Maar die hebben dus een anijssmaak. Nou, als je daar niet van houdt, moet je die nemen. Maar anders is het een soort van beschuit met muisjes. ...2100 calorieën aan meuk. Ik bedoel aan Sinterklaassnoep. Ik moet zeggen... ...die tweede ronde viel me zwaar. Deze ronde was genieten. Maar ja, ik ben echt team chocolate. En deze chocoladeletter... ...hashtag no spon, maar... Oh, ...it's amazing. Ik denk dat de laatste ronde ook... ...dat dit ook oprecht het lekkerste is... ...wat ik vandaag heb gegeten. Ja, ik ben ook altijd wel van het speculaas. Dat vind ik ook altijd wel chill. Ik vond toch, het smaakte wel heel erg naar M&M's. Maar ik merk dus dat ik tegenwoordig M&M's en dus ook KitKat echt een beetje zoete meukentroep vind. Dit is ook wel zoete meukentroep, maar toch anders. Dat zout maakt het minder zoet. Nee, dit was echt een grapje. Ik ben heel erg benieuwd wat jij van deze video vond. Daarnaast ook of jij een van deze producten al een keer hebt geproefd. En zo ja, wat je ervan vond. Natuurlijk ook, zoals ik al eerder vroeg, wat is jouw favoriete candy bar? En welke zou je nog echt vegan willen zien? Ik zeg Lion. En deze video komt volgens mij een week voor Sinterklaas uit. Online, niet uit. Maar online. Dus als je Sinterklaas gaat vieren, dan wens ik je heel veel plezier. Ik hoop dat je ervan hebt genoten. Vergeet dan zeker niet dat duimpje omhoog te doen. Vergeet natuurlijk niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En dan check je volgende week weer bij een nieuwe challenge. Ik sluit af. Ik wil je bedanken. En ik hoop je snel weer te zien bij een nieuwe video. Doei doei!